Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Welkom bij een nieuwe uitzending van Thuis in Limburg. Weer vanaf Landgoed Hommelheide in Susteren. En we hebben natuurlijk weer fantastische gasten. We hebben twee mensen, muzici, die terugkomen van de Olympische Spelen in Londen. Limburgers. We hebben een fantastische zangeres. Niet alleen goed voor het oor, maar ook voor het oog. Maar we beginnen met Michael Hemels, de nieuwe fractievoorzitter van de PVV in Limburg. Michael, welkom. Hallo. We hebben afgesproken, we gaan niet moeilijke dingen doen over politiek. Het weer is te mooi. Dat doen we bij de volgende uitzending. Dan ga ik eens even kritisch met jou aan de slag. We willen jou gewoon even naar Limburg voorstellen. Michael, je moet je thuis voelen in ieder geval op dit park. Ik voel me heel erg thuis op vakantieparken. Ik heb vroeger in verschillende vakantieparken gewerkt. Onder andere als chef-animateur. Was ik verantwoordelijk voor het animatieprogramma. De kinderen en de volwassenen geamuseerd. Dus ik voel me hier heel erg thuis. Even nog daarvoor, waar kom je vandaan? Waar ben je geboren? Wat voor opleiding heb je gehad? Nou, ik kom uit Herkenbos bij Roermond. Ik ben 31 jaar nu. Ik heb eerst de MAVO gedaan en daarna heb ik de MTRO gedaan. Dus toerisme en recreatie. In Heerlen was dat. Vervolgens heb ik bij verschillende bungalowparken heb ik stage gelopen. En daar ook blijven hangen en door blijven werken. Zeg, op enig moment heb je politieke ambities gekoesterd. Wanneer begon dat te borrelen? Het is eigenlijk gekomen met Pim Fortuyn. Ik heb me eigenlijk altijd al geïnteresseerd voor de politiek. Altijd wel in de gaten gehouden. Maar eigenlijk toen in 2001, 2002 de opkomst van Pim Fortuyn. Daar ben ik echt de politiek gaan volgen. En begon ik pas echt interessant te vinden. En sindsdien ben ik eigenlijk verslaafd geraakt aan de politiek. En dan komt op een gegeven moment het moment dat Geert Wilders in beeld komt. Geert Wilders, een zeer omstreden man in Nederland. Daar gaan we het nu even niet over hebben. Maar hoe ben je dan weer in contact gekomen via Pim Fortuyn naar Geert Wilders? Nou, op een gegeven moment, we weten allemaal wat er helaas is gebeurd met Pim. Ik heb toen destijds ook nog in Duitsland gewoond en gewerkt. Ik ben op een gegeven moment in 2008 teruggekomen naar Nederland. Heb me toen ook verdiept weer meer in de Nederlandse politiek. En ben toen Geert Wilders gaan volgen. En hij had op een gegeven moment in aanloop naar de verkiezingen had hij verschillende bijeenkomsten waar je voor kon opgeven. Dat heb ik toen gedaan. Ben toen de eerste keer in Waddinxveen geweest. En daar heb ik zo'n partijbijeenkomst gevolgd. En was een reden van Geert. En daarna kon ik vragen stellen aan hemzelf. Of ook aan de Kamerleden toen destijds. Waren toen de 9 Kamerleden, waaronder ook Dion Graus. En gevraagd voor een foto en een beetje in gesprek gekomen met de verschillende Kamerleden. En zo is het contact eigenlijk ontstaan. Ben je ook gescreend? Want er zijn nog wel wat problemen geweest met fractiegenoten van jou, zal ik maar zeggen, die niet goed gescreend waren. Hoe is dat bij jou gegaan? Ik ben gescreend inderdaad. Dus in aanloop naar de Provinciale Statenverkiezingen in 2011. Toen ik mijn kandidaat heb gesteld, moest iedereen VOG-verklaring afgeven. Er is ook nog een interne screening geweest door de PVV zelf. Uiteraard ook tamelijk streng, omdat er verschillende problemen waren in het verleden. En ik ben goed door de screening heen gekomen. Ja, en nog steeds geen spijt dat je plaats hebt genomen in het Limburgs parlement? Nee, helemaal geen seconde spijt van. Ik ga elke dag met heel veel goede zin en met heel veel motivatie ben ik aan de slag voor Limburg. Hebben jullie natuurlijk een tijdje in de regering gezeten in Limburg. Als je erop terugkijkt, als je er een paar woorden aan wil wijden, hoe kijk je erop terug? Het was een hele leerzame tijd eigenlijk. Heel veel geleerd. Ja, je moet je voorstellen, we waren compleet nieuw binnen de Limburgse politiek. Alles was nieuw. We waren de grootste vanuit het niets. Dus het was ook al uniek hier in Limburg. We hebben met heel veel plezier hebben we samengewerkt in de coalitie. We hebben een aantal zaken in gang gezet. En helaas... de CDA heeft het coalitieakkoord de nek omgedraaid. Daardoor konden we niet meer doorgaan met het fantastische akkoord wat er lag. Maar we hebben een aantal zaken bereikt in Limburg, voor de Limburgers. En dat gaan we in de toekomst zeker ook doen. Werden jullie toch niet een beetje met de nek aangekeken door de gevestigde politici? Het was toch een beetje moeilijk. Het liep niet zo vlot als bij een andere partij, heb ik de indruk.
Nee, ja, natuurlijk. Partijen zijn niet blij als er ineens een nieuwe partij meteen de grootste wordt. Dat kan ik me ook goed voorstellen. Ik bedoel, voor het CDA moet het ook vreselijk zijn als je op 10 jaar tijd van 28 zetels naar 10 zetels gaat. En de tendens is nog steeds dalende. Bij andere partijen net zo. En dan komt op een gegeven moment ineens een compleet nieuwe partij. De PVV die komt, wordt meteen de grootste. En dat is natuurlijk niet leuk. Maar daar moeten ze maar mee dealen. Want we zijn ondertussen niet meer weg te denken uit de Limburgse politiek, uit de Nederlandse politiek. En ik weet zeker dat de PVV nog groter gaat worden in de toekomst. Nou, dat is te hopen voor jullie dan. Ja. Zeg maar, is het ook niet zo, dat heb ik altijd de indruk gehad, is de PVV niet meer een partij om in de oppositie te blijven? Een beetje de functie van luis in de pels te hebben. Jullie zijn eigenlijk geen regeringspartij. Jullie moeten die mensen wakker houden, die politici, vind ik. Nou, ik denk dat allebei heel belangrijk is. Ik denk dat zowel oppositie voeren is heel belangrijk. Kijk, het is geen schande om in de oppositie te zitten. Het is alleen iets moeilijker. Als men meedoet in een coalitie zoals wij dat hier in Limburg ook hebben gedaan, dan krijgt men de plannen iets makkelijker erdoorheen, krijgt men iets makkelijker bewerkstelligd. Dat is in de oppositie natuurlijk een stuk lastiger. Maar ik denk dat men dan gewoon zelf met initiatiefvoorstellen moet komen om toch zijn of haar plannen er doorheen te krijgen en proberen succesvol te maken. Dat hebben wij bijvoorbeeld gedaan met het referendum. We zaten zowel in de coalitie, maar voor ons was het punt zo belangrijk dat wij, ondanks dat we in de coalitie zaten, zelf actief bezig zijn geweest met een initiatiefvoorstel zijn gekomen. En dat is uiteindelijk succesvol door de Limburgse Staten goedgekeurd. En ik denk dat het voornaamste is voor een politieke partij, ook voor de PVV. En vooral, ik spreek er met name voor hier in Limburg, dat het belangrijkste is of men in de oppositie zit of in de coalitie zit, dat men in elk geval opkomt voor de belangen van zijn of haar achterban, maar ook opkomt voor de belangen van gewoon alle Limburgers. En dat willen wij als PVV zeker doen. Michael, nou weten we ook, Geert, dat is geen makkelijke man. Ik ken hem persoonlijk niet, maar dat beeld is in ieder geval naar boven komen drijven hier in Nederland. Heeft hij ook invloed gehad op de situatie in Limburg? Heeft hij erop aangedrongen, want dat was voor hem toch wel belangrijk, denk ik, om toch die coalitie hier in Limburg te handhaven? Of heeft hij daar helemaal neutraal in gebleven? Daar is hij helemaal neutraal in gebleven. Uiteraard hebben we Geert wel geïnformeerd over de stand van zaken toen destijds, ook toen de coalitievorming was. Maar een heleboel mensen denken dat wij zeg maar de pionnetjes zijn van Geert in het grote schaakspel. Maar in principe zijn wij gewoon een autonome fractie. Wel wapperend onder de vlag van de PVV, dat dan weer wel. Maar wij nemen hier in Limburg onze eigen beslissingen. En nemen we onze eigen besluiten. Met jou is het wel erg snel gegaan. Je zat als statenlid, zat je eigenlijk vers in die bankjes. Alle kritiek hebben jullie over je heen gehad. Ja. En plotseling besliste Laurent Stassen dat ze toch koos voor het werk, althans voor het grote werk in het Europees Parlement. Wel statenlid bleef, maar niet meer die fractie wilde aanvoeren. Dan werd je toch ook even voor de leeuwen geworpen? Nou, ik werd in die zin voor het leeuwen geworpen. Het was inderdaad allemaal vrij snel gegaan. Ik was van tevoren wel kort van tevoren geïnformeerd door haar. Van, goh, wat zou je ervan vinden? Heb je die ambities om de fractie te gaan leiden? Maar het is gewoon heel moeilijk. Het was gewoon voor Laurence was het niet meer te combineren in de toekomst. Ik bedoel, ze heeft heel hard moeten werken, zowel in Brussel als Europarlementariër. Maar nu ze delegatieleider ging worden of wordt in het Europees Parlement, is en delegatieleider in Brussel en fractievoorzitter in Limburg is wel heel erg veel werk. Dat was bijna niet meer te combineren. En vandaar dat zij besloten heeft om het stokje over te geven. Maar Laurence heeft zich keihard ingezet afgelopen jaar voor Limburg. En ik ga dat met dezelfde motivatie ga ik dat ook doen. Je lijkt me een zeer ambitieuze jongen. Dat straal je ook uit. Ja. Wat is uiteindelijk jouw ambitie? Want jij blijft natuurlijk niet hangen in Limburg als je het zelf voor het zeggen hebt. Wat is jouw ambitie op langere termijn? Op lange termijn zou ik heel graag Tweede Kamerlid willen worden. Dus dat ik ooit op de Tweede Kamerlijst sta. Nu 12 september nieuwe verkiezingen. Ik sta niet op de lijst omdat ik vond dat te snel zou gaan. Ik heb ook niet gekandideerd daarvoor. Omdat ik ben net fractievoorzitter geworden in Limburg. Ik moet ook nog groeien, een beetje ervaring opdoen. Ik heb de afgelopen jaren heel veel ervaring opgebouwd. Maar ik denk dat je altijd elke dag bij kan leren. En dat wil ik ook doen. Gewoon de komende tijd. En wellicht met de volgende verkiezing dat ik wel kandideer om op de Tweede Kamerlijst te komen. Ja. Nou stond er gisteren in Dagblad de Limburger een artikel naar aanleiding van een onderzoek wat gebeurd was naar de kiezers, naar de aard van de kiezers van de PVV. Ja, 1,2. Je hebt dat natuurlijk toch gelezen. En de kop was eigenlijk erboven. Het zijn eigenlijk net normale mensen. Verraste je dat?
Nee, eigenlijk helemaal niet. Want ik ben ook gewoon een heel normaal mens. En dat zijn de PVV-kiezers zijn het ook. Sommige mensen, sommige partijen proberen de PVV in een bepaald hoekje te duwen. Met name de linkse partijen die toch proberen de PVV en de PVV-stemmers in een negatieve hoek te duwen. Maar dat proberen jullie natuurlijk ook bij de linkse partijen. Hè? Dat is een beetje het spel van de politiek, Michael. Nou, misschien een beetje wel. Maar ik weet in elk geval wel zeker dat de PVV de betere ideeën heeft. Dus 12 september weet iedereen wat te doen is. Maar inderdaad, het onderzoek is gebleken. Het zijn gewoon normale, hardwerkende mensen die zich zorgen maken over de situatie in het land. En dat is bijvoorbeeld nu ook 12 september. Ik bedoel, de verkiezingen. Dat gaat over 3 onderwerpen. Dat is Europa en nog eens Europa. Ja, maar dat hebben we vaak gehoord. Europa. Maar er stond in datzelfde onderzoek dat die kiezers van jullie ook toch niet denken dat Nederland uit die Europese Unie stapt. Het is meer een protest, het is meer een boosheid van die mensen. Maar die mensen verwachten ook niet dat Europa uit de Europese Unie gaat. Maar daar gaan we het niet over hebben, Michael, want dat zou te ver voeren. We houden het een beetje zomers. Jawel. Maar ik nog even met jou wil over hebben, het vakantiegevoel. Ja, dat heb ik nog steeds. Welk vakantiegevoel heb je? Waar ga je op vakantie? Wat vind je? Nou, ik ben eergisteren teruggekomen van vakantie. Ik ben er een paar dagen tussenuit geweest. In Lermoos ben ik geweest, in Oostenrijk. Fantastische vakantie gehad. Ik hou van de bergen, ik hou van het water. Alleen strandvakantie voor mij is iets te saai. Ik kan niet te lang stil liggen. Ik moet altijd wel iets te doen hebben. Dus een uurtje liggen vind ik wel leuk. Maar daarna moet ik wel weer bezig zijn. Dus ik ben in Oostenrijk geweest. Heb daar lekker ook aan een bergmeer gelegen. Een beetje in de zon. Maar daarna ook zwemmen. Kleine wandeling gemaakt. Veel zaken gezien. Zoals de kastelen van Ludwig van Bayern. Dat Neuschwanstein. Nou, fantastisch. Ja. En Innsbruck geweest. Was gewoon een hele fijne vakantie. En vooral lekker eten en drinken. Heb je al veel van de Olympische Spelen meegemaakt? Want ja, de Olympische Spelen is natuurlijk aan de orde van de dag. Ik heb het gevolgd. Ik moet wel eerlijk zeggen. Ik heb afgelopen week toen ik op vakantie was overdag niet gekeken. Doe ik zo tussendoor. Heb ik de tv wel aanstaan. Ik heb wel s'avonds bijvoorbeeld gekeken naar de 100 meter. Ik heb ook gezien dat Epke Zonderland de gouden medaille heeft gewonnen. Nou, dat is gewoon fantastisch. De Nederlanders doen het ontzettend goed. En ik hoop dat ze de laatste dagen nog een paar medailles in de wacht weten te slepen. Dat hopen we ook. Hoe zit het met je muzikale kennis? Hou je van muziek? En van wat soort muziek hou je? Ik ben een hele grote muziekliefhebber. Ik hou van verschillende richtingen. Dat gaat dan van Michael Jackson tot Duitse muziek, Herbert Grönemeyer, tot een beetje de dancemuziek zoals men hoort op radio en in de disco. En ik ben een echte muziekliefhebber, ja. En ik weet dat de PVV-aanhangers, en zeker de PVV-politici, ook van Nederlandstalige muziek houden. Ik hou ook van Nederlandstalige muziek, ja. En je komt je trekken, want we hebben nu een fantastische zangeres. We willen jou natuurlijk eerst even bedanken. Goed dat je er was. Dankjewel, ook dat ik mocht komen. Ja, maar die Nederlandse zangeres die wil ik toch nog even speciaal aankondigen. Dat is niemand minder dan Jolanda Zomer. En zij is weer in de wolken. Iedere keer dacht ik weer dat komt nooit meer. Maar dan sta jij voor mijn deur, zo ineens van de partij. Een gevoel als een orkaan stijgt op in mij. Ik ben helemaal weer in de wolken. Alleen een kus en alles staat in vuur en vlam. Door jou ben ik opeens weer in de wolken. Alleen jij drijft mij tot waanzin elke nacht. Dans met mij als er nog iets over is. Kom dichterbij, want ik heb jou zo gemist. Ik zweef weg als in een droom en ik laat me even gaan. Ik geef me over aan de sterren en
feest hier in de wolken. Alleen jij drijft mij tot waanzin elke nacht. Liefste, laat al de tijden herleven. Oh liefste, kus me en hou me goed vast. Ik ben helemaal weer in de wolken. Alleen een kus en alles staat in vuur en vlam. Door u, door jou ben ik opeens weer in de wolken. Alleen jij drijft mij tot waanzin elke nacht. Alleen jij drijft mij tot waanzin elke nacht. Dank jullie wel. Ja, dat was Jolanda Zomer met Weer in de Wolken. Twee mannen die zeker ook in de wolken zijn, die zitten nu aan tafel bij mij. Jos Vossen, Peter Bessems. Heren, welkom. Leden van Limburg Orange. Vers terug uit Londen van de Olympische Spelen. Maar gezien jullie figuur hebben jullie dan niet deelgenomen aan een actieve sport. Jullie zijn als muziekvereniging naartoe geweest. Jos, wat is er gebeurd? Nou, we zijn gewoon voor goud gegaan. En we hebben dat verder nog niet gehoord, maar we zijn voor goud gegaan in Londen. En we hebben dat ook gehad. En dat is Groot-geel zul je bedoelen, en die dat is dat grote pinten. goudkleurig vocht wat we daar tot ons genomen hebben. En wij hebben het daar denk ik ook wel verdiend ook. Zeg maar, hoe komt een Limburgse muziekkapel op de Olympische Spelen in Londen? Nou, het past in onze doelstelling. Dat is namelijk de Limburgse cultuur uitdragen binnen de provinciegrenzen en buiten de provinciegrenzen. Laat het nu zijn dat er heel veel Limburgers, sporters, ook in Londen zijn. Nou, toen dachten wij, dat is dan de place to be. En daar moeten wij heen. En daar zijn we heen gegaan. Zeg, dan heb ik wel beelden gezien, Peter, bij een bevriende omroep, dat jullie een Covent Garden bezig waren. Hè? Maar daar werden jullie even weggestuurd in het begin. Hè? Want die zwervers die daar op de straat geld moeten verdienen, die vonden dat niet leuk. Ja, het waren niet echte zwervers. Het waren jongens die dat echt voor hun brood doen. Die moeten ook grof betalen om daar een vergunning te krijgen om überhaupt te mogen spelen. Dus die waren er niet blij. Die dachten dat wij broodroof gingen doen. Maar we hebben een goede deal gemaakt. We hebben gezegd, oké, wij spelen een paar nummers. We gaan met de hoed rond. Jullie krijgen de centen. En toen waren de jongens wel helemaal happy en was er niks aan de hand. Jos, nog even terug naar het begin. Ooit, weet ik nog, ben jij met een kapel uit de Tegelse, ja, eigenlijk alle wedstrijden, grote wedstrijden met het Nederlands elftal meegetrokken. Dat is ten einde geraakt. Toen ben je zelf weer een nieuwe kapel gaan oprichten. Hoe is dat eigenlijk tot stand gekomen? Nou, want ik vond dat er gewoon een Limburgse kapel moest komen. Dus of een Limburgse zaterharmonie of een Limburgse joekskapel. Je weet dat in het zuiden en het noorden dat verschilt nog behoorlijk. En ik dacht, het is een behoorlijke uitdaging om eens te kijken of je een mission krijgt. Of je een combinatie krijgt van zaterharmonieën en joekskapellen. Nou, we zijn daar vorig jaar mee begonnen. En vanaf de dag dat de mail rond is gegaan en het persbericht is rondgaan, had ik binnen pakweg 48 uur had ik al meer dan 30 aanmeldingen. En ik moet zeggen, het is geweldig om te zien hoe je samen kunt musiceren. Op een lager niveau natuurlijk, met de zaterharmonie en joekskapel. Van mensen gewoon vanuit Maastricht, vanuit Meerlo, uit Venray, uit Born, uit Echt, uit Zwalmen. Ja, nog erger, uit Maastricht. Want Peter die komt uit Maastricht. Peter, Ja. Ze zeggen altijd dat de Zuiderlingen en de Noorderlingen heel ver van elkaar afstaan. Noorderlingen die drinken niet zoveel, zijn wat serieuzer. Hoe heb jij dat in Londen ervaren? Nou, ik moet zeggen, dat is toch wel een groep jongens die zich heel goed pakt onder elkaar. Het is geweldig om dat te zien. We zijn nu bijna een jaar samen. En het is alsof je al 10 jaar samen speelt. Dat is echt geweldig. En zoveel verschil is er echt niet. De jongens uit het noorden, die lusten wel een glaas bier. De jongens uit Maastricht, die lusten ook wel een glaas bier. En dat komt helemaal goed hoor. Jos, maar even een gewetensvraag. Hebben jullie überhaupt nog iets van de sport gezien of hebben jullie alleen maar het muzikale gedeelte daar gediend? Ja, ik moet zeggen, dat is er een beetje bij ingeschoten. We zouden eigenlijk nog een keertje terug moeten gaan om even naar die sport te gaan kijken. Want dat hebben we inderdaad niet gedaan. We hebben het eigenlijk wel gedaan. Maar het was een beetje moeilijk om overal binnen te komen bij de wedstrijden. Dan moesten we het reserveren. Ja, je moet gratis hebben. De kaarten online moesten we hebben. We konden met de instrumenten niet binnen. Want overal hoorden we no. Met de instrumenten kwamen we niet binnen. Maar we zijn wel in Hyde Park geweest. We hebben concerten gegeven in Engeland, 6.
Eentje was er van een Hyde Park. Daar waren we erg trots op. Daar waar de Rolling Stones eerder ook concert gegeven hebben. Dat hebben wij in elk geval nu op de cv staan ook. En een Hyde Park, daar moet je je toch voor voorstellen. Ontzettend groot park. Misschien ben je er wel geweest. Maar ja goed, ik was er vroeger wel eens een keertje geweest. Maar gigantisch groot. Waren 5 grote schermen. Dan kon je op elk scherm een andere sport zien. En dat zat vol met mensen. Het was ook helemaal afgesloten overigens. Je had overal van die vliegtuigpoorten, zal ik zeggen, waar je voor de beveiliging moet je erheen. Er was aan één kant, waren wel 40 poorten. Dus dan ging je door die scan, et cetera, et cetera. Nou, en wij hadden het voorrecht dat wij dat niet hoefden. Wij mochten via X15 binnen. Dat was de artiesteningang, waar vroeger ook de Rolling Stones naar binnen kwamen. En daar zijn wij ook naar binnen gegaan. En wij mochten met de instrumenten dat zo doorspelen. En ik moet zeggen, complimenten voor de manager van het BT London Live. Want dat was daar op dat moment bezig. Dat wij daar ook mochten spelen. En ik moet zeggen, het was een geweldig succes. Het was echt uniek. Ja, Peter, Jos heeft al iets over die beveiliging verteld. Ze doen het hier voorkomen. Zou het heel, heel streng zijn. Maar als daar 30 dronken mannen met instrumenten zomaar naar Hyde Park naar binnen worden geschoven... Dan moet er toch iets zijn. Heb jij iets gemerkt, überhaupt in Londen, van de security? Nou, ik moet zeggen dat dat wel opviel, ja. Niet op een echt vervelende manier. Alleen, er waren vrij weinig mogelijkheden om te spelen. Daar werd streng op toegezien. Maar op zich, we zijn niet gefouilleerd of weet ik wat op straat, noem maar op. Dat soort dingen niet. Maar je ziet wel heel veel beveiliging. Heel veel stewards. Er is geen enkele werkeloos meer in Londen, want die lopen allemaal als steward in een paars hemdje rond. Ja. En wat dat betreft echt heel strak geregeld allemaal. Maar ook zo'n instrumenten zijn die door een scanner moeten gaan? Want... Ja, je moest alles door de scanner doen. Maakt er niet uit wat. De trom, de kleine trom, het draagstel van de trom. Alles moest door de scanner. Net alsof je een vliegtuig ingaat. Zo was het. Je moest zelf door een poortje lopen. Je werd gefouilleerd als dat piepen afging. Net alsof je een vliegtuig inging. Maar goed... men is daar streng op. Men is bang voor gekke dingen. En zo hebben ze het opgelost. Ja, nou ken ik Jos Vossen een heel klein beetje. Ik weet zeker dat Jos Vossen geprobeerd heeft om in het Holland Heinekenhuis binnen te komen. Heb je het geprobeerd? Is het geluk? En waarom niet? Ik heb het geprobeerd, moet ik zeggen. Niet dat ik de illusie had dat ik binnen het Holland Heinekenhuis zou kunnen spelen. Echt in de zaal, want daarvoor is de zaal te groot. En dat zouden we muzikaal niet aan kunnen. Maar ja, er zijn nog ruimtes rondomheen en dat was wel leuk geweest. Maar ik moet zeggen, daar liep je toch echt tegen een muur aan. En we mochten wel binnen, maar de instrumenten moesten we er absoluut buiten laten. Ze hadden jullie al eerder gehoord? Of nee, ze hebben ons absoluut niet gehoord. En als ze dat wel gehoord hadden, nou, dan ben ik er rotsvast van overtuigd. Dan waren we wel binnengekomen. Want ik moet zeggen dat we in Engeland zijn we natuurlijk in de nodige pubs geweest. En daar speelden we ook. En op het begin wilden ze in de pubs daar helemaal niks van weten. Maar op het moment dat het losging, nou, dan zijn ze allemaal geweldig. We waren in de laatste pub in de Victoria Park. Nou, dat was eenmalig. We kwamen daar binnen en de eigenaar die zei, moet het hier, en wat komen jullie doen? Maar ik had dat met zijn vrouw afgesproken, dat wist hij dan niet helemaal precies. Nou, en toen mochten we wel binnen en toen we begonnen. En toen we naar buiten gingen, was helemaal... Iedereen moest weer handen geven. Applaus en nog eens applaus. En we zijn er een uur of 3 geweest. Ja, was echt touching hoe we daar zijn weggegaan. En we kunnen zo weer terug. Jos, dat twijfel ik aan. Peter, nog even. Wat voor repertoire hebben jullie daar vertolkt? De Hollandse Smartlap, het Limburgs Volkslied. Wat hebben jullie gespeeld? Nou, we hadden natuurlijk 30 nummers op het repertoire staan. Maar daar is niet veel van gekomen. Want er waren niet veel Nederlanders waar we bij konden spelen. Het waren voornamelijk de Engelse. Dus we hebben voornamelijk de Engelse nummers eigenlijk gespeeld. You Never Walk Alone, Engels Volkslied... Highland Cathedral met onze doedelzak erbij. Ja, dat vinden die Engelsen geweldig natuurlijk. En een Hollandse band die daar kon spelen. Eigenlijk, tussen aanhalingstekens, een band die zij niet kennen. Want ze kennen alleen maar de Horse Guards en weet ik wat. En de brassbands natuurlijk. En de brassbands, dus heel strak. En wij komen daar binnen, zetten de zaak op stempel. Met een doedelzak erbij. Ja, dat vonden ze geweldig. Dat vonden ze echt geweldig. Jos, tot slot. Je kijkt alweer heel ambitieus uit je ogen. Wat is het volgende project van de Limburg Orange Kapel? Nou... Als het goed is, dan
ik zal het biermerk niet noemen, maar die hebben ons gezien in Londen en die verwachten ons in Kent, eerste weekend van september. De uitnodiging heb ik nog niet binnen, maar die zou ik absoluut krijgen. Dus waarschijnlijk gaan we over een paar weken weer terug naar Londen of naar Kent. Nou, dat doen we natuurlijk graag. Vervolgens zijn we natuurlijk op het WK wielrennen in Valkenburg. En het volgende jaar willen we toch echt wel weer die voetbalwedstrijd hebben. En we hebben op het oog een kwalificatiewedstrijd in Budapest. Dat lijkt ons wel aardig als een of andere vliegtuigmaatschappij ons sponsort, waar ik de naam nu even niet van wil noemen. Maar dan... Nou, de oproep is gedaan, dan mag je mee, hè? Voordat je dadelijk nog meer supporters gaat verzamelen. Hartstikke bedankt dat jullie hier waren vandaag op deze zonnige dag. Weer zoals in Londen verdient. Wij moeten er heel even overschakelen naar de reclame. Maar blijft u vooral kijken, want na de reclame hebben we een interview met een prachtige zangeres. Jolanda Zomer. Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide.